Foam Fam. Rody. En Trucky. Beep, beep. Hoi Foam Fam. Hoi Rody. Ik moet even naar binnen om iets te halen. Dus ik laat deze doos hier even liggen. Niet openmaken. Waarom niet? Omdat het een verrassing is. Wat zit erin? Dat zie je zo wel. Dus niet openmaken. Alsjeblieft, het is heel belangrijk dat jullie die doos niet aanraken. Geen probleem. We beloven dat we de doos niet openmaken. Fijn. Verlies hem niet uit het oog. Ik moet nog even wat ophalen in de garage. Wat denk jij dat erin zit? Weet ik niet. Wat denk jij? Ik heb geen idee. Misschien is het een grote taart? Misschien wel een poppenhuis. Of misschien wel een puzzel. Misschien is het een nieuwe bal. We kunnen even spieken. Maar we hebben het aan Trucky beloofd. Oh, maar ik wil weten wat er in die doos zit. Als ik nou gewoon... Daar is Trucky. Hoi, Trucky. We zijn bezig om de doos niet open te maken. Heel goed. Ik zet er nog een doos bij. Ik ben zo terug. Ook deze niet aanraken, hè? Doei! Wat zou er in deze doos zitten? Geen idee. Kun je Trucky zien? Nee. Oké. Duw nog eens harder, Foam Fam. Een monster! En een draak! Trucky! Help! Foam Fam, laat me niet alleen! Waar gaan ze naartoe? Wat? Ze hebben de dozen opengemaakt. Maar ik heb nog een verrassing voor ze. Deze Halloween verkleed ik mezelf als een heks. Oh nee, we hebben Trucky achtergelaten. Maar wat doen we met die monsters? We moeten voorzichtig zijn. Kom op. Oké. Trucky? Trucky, rennen, er is een monster. Een heks! Monsters, draken en heksen. Maak dat je wegkomt, snel. Hey, ik ben het. Trucky. Trucky? Wat ben je aan het doen? En waarom zitten er draken en monsters in die dozen? Er zijn hier geen draken en monsters. Die zijn er wel. We hebben ze zelf gezien. Kijk, daar zijn ze. Dat zijn Halloween-kostuums. Huh? Halloween? Het was eigenlijk bedoeld als verrassing. Ik ben gek op Halloween. Ik ook. Ik wil de draak zijn. En dan ben ik het monster. Wauw, echt een te gek kostuum, Trucky. Die van mij ook. Wauw, jullie zien er echt eng uit. Goed, laten we snoepjes op gaan halen. Echt waar? Ja! Ja, daar gaan we. Wacht op mij, jongens.